Wij hebben hier aan tafel twee dames zitten. Denise, goedemorgen, en Lisanne. En je zit hier voor de World Servants en je hebt hier een squallen bouwen. En nou, Denise, jij spreekt Nederlands, maar je verstaat ons wel, hè? Dus zwaard, hè? Dan kun je dan haal je daar inburgeren binnen. Ja, dan. Maar vertel eens even, wat geef je hem er aan? Want ik begreep dat er een soort acties en er wordt yield komen. Ja, wij gaan met de organisatie World Servants gaan wij volgende zomer op pad. Het is een organisatie die heeft talloze projecten elk jaar voor heel veel jongeren. En ons specifieke project die gaat naar Ethiopië. Gaan wij 3 weken lang daar naar een klein dorpje Bedessa. En dan gaan wij een school bouwen om het onderwijs daar te verbeteren. Mooi, en want je zit zelf ook in het onderwijs, begreep ik? Ja, klopt. Oké, dus je wilt straks voor de klas. Ja, uiteindelijk voor de klas. En dan is zo'n project dat echt met die kinderen daar aan de slag, dat is voor mij ook wel het leukste. Ja. En er is nu geen school nog in dat dorpje daar? Of een Uh, oud schooltje? Of een... er is nou een basisschool. Ja. En we gaan dus nou een middelbare school meidje Oké. bouwen. Want nou moeten ze, wanneer ze klippen bij de basisschool, moeten ze vaak heel veel reizigen, vaak ik te voet natuurlijk, Ja. om daar te komen. Dus echt een groot gedeelte van de jongeren doet dat ik net. Aha. En dan bloos ik gewoon thuis... Dan moet ze vaak gewoon thuis al aan het werk. aha. En dat is de landbouw? Of hoe moet ik me dat voorstellen? Wat is dat voor gebied? Of is dat, Vooral koffie, landbouw. Of, Ja, en het zit ook wel bekend om koffie, Ethiopië inderdaad. ja. En je hoort ook wel vaak, we zijn in 2024, 23. 23 zijn we ook op project geweest. Toen hebben we ook wel verhalen gehoord van kinderen die ook van de basisschool naar de middelbare school gingen. En dat vaak jonge meisjes dan ver moesten lopen alleen. En dat ze dan onderweg mannen tegenkwamen die zeiden, oh, ik geef je wel even een lift. En dat soort dingen, dat liep niet altijd lekker. Dus het is een mooie kans voor het dorp als de school dichtbij kan zijn. Oké, en dan is het overwegend een christelijk gebied? Of, Ja, klopt. Oké, want dat is, World Servants is volgens mij ook een christelijke organisatie. Ja. Of maakt dat niet? Ja. En hoeveel mensen door de maai? Hoeveel jongeren binnen er aan ex? De Ierse Watsters? Nou, wie ben dus mijn een groep van Alve. Ja. En daarvan komt er iemand uit Jestemar, iemand uit de Tieke, 2 uit Tietjerk en dan ben we mij zien 4. 7. Oh, Saan uit Zwaard, waarvan we dus mij zien 4. Mij 6 mensen min als jij op project Oh, was. dus dat is wel mooi om even... dus zien we nog een keer. Dat is, dus je bent geïnspireerd geraakt. En dus je weet ook een beetje wat handig is om te doen. Want jullie moeten zelf het geld. En hoe gaat het met bouwmateriaal en dat soort dingen? Hoe moet ik me dat voorstellen? In principe, het bedrag wat je betaalt is per persoon bijna €4.000. Dat moet je zelf ophalen of deels bijleggen. Ja. En daarvanuit wordt de reis betaald en het eten daar en de visum aanvragen en alles. Dat wordt geregeld. En ook het bouwmateriaal komt uit dat bedrag. Er zijn wel een paar dingen die je zelf moet aanschaffen, zoals de bouwkleding en het materiaal voor het kinderwerk en dat soort dingen. Dat moet je allemaal zelf aanschaffen en meenemen. Maar verder wordt het bouwmateriaal daar allemaal geregeld, wordt meegenomen vanuit Nederland of wordt met de partnerorganisatie in dat land geregeld. Oké, en als er dan best waar sliepst en waar is dan? Best dat... Nou ja, op ons vorige project slepten we eigenlijk in daar weer al squallen. Dus we slepten eigenlijk in die lokaal. Want als daar best is het vaak vakantie van de band. Dus dan mochten we in die lokaal sliepen. En ik geloof dat deze keer echt de bedoeling is. Dat we in de basisschool die er al zit, dat we daarmee sliepen. Oké, spannend. Ja. Ja. En nou, dan komt er zo'n middelbare squallen. Maar hoe gaat dat daar qua, heb ik zoiets van... Dan in de infrastructuur, er zit een gebouw, maar dan moet een college ontworpen. En studiemateriaal en zo'n soort dingen. Zit dat er ik bij? Of is dat weer via andere organisaties? Bij elk project kan je ook een challenge ophalen. En van die challenge worden dan ook weer extra schoolmaterialen, zoals schoolbankjes en alles aangeschaft. Maar World Service heeft ook een natraject van volgens mij 5 jaar uit mijn hoofd. Waarin ze echt controleren dat het gebouw wordt gebruikt voor waarvoor het is gebouwd. Ja. En dat het ook dus daadwerkelijk in gebruik is voor onderwijs en lesgeven. Dus het wordt wel echt goed gecontroleerd dat het gebruikt wordt voor het onderwijs. En in dat vorige project, dat is dus
23, wat zijn we? Ja. Ja, weet je mijn derde nou wat van hoe dat ouder is? Of hoe dat nou gaat? Of... Nou ja, we hadden nog wel een filmpje en een foto's kregen, want onze hoofdleider die wie al neer eco-project in Sierra Leone wie we toen. En toen hadden we een uitstapje maken naar ons project. En toen hadden ze daar ook weer even zien, dus dat was heel leuk om Ja. die meesten weer te zien. En ze wien toen dus heel blij nog steeds maar de squallen. Mooi. En de centen. Iedereen met €4.000 door je dat misschien al, dan zitten we gewoon alles in een pot en we zien hoe ver we komen. En wat doen we daarvoor? Wat voor acties? Mag je met al jezelf individueel op hoesten, die €4.000? Ja. Denk ik al. Dus je moet zelf een Ja, actie in principe is het de bedoeling dat je dus per persoon is het bijna €4.000 volgens mij. En dan komen we met z'n 11 op een bedrag van iets meer dan €40.000. En wij hebben echt als groep afgesproken van het grootste deel halen we gewoon met z'n allen op met gezamenlijke acties. Dus we hebben al heel wat gepland. En dan halen we een deel aan persoonlijke sponsoring. Maar het is wel echt de bedoeling dat we het grootste deel gewoon met z'n allen ophalen met actie voeren. Nou, en wat voor acties ben er? De eerstvolgende actie die we hebben is komende maandagavond 24 november. Gaan we pepernoten verkopen in Jestemar en Summar. En dat doen we ook volgende week zaterdag 29 november op ochtend in diezelfde dorpen. Verder hebben we nog wat lopende acties, zoals een flessenactie. Dat je in bepaalde dorpen kan je lege flessen en statiegeld inleveren. En wat is dan nog meer? De kerstbingo komt eraan op 19 december in Tietjerk. Dus allemaal verschillende acties op de planning. En dat... Dus jullie zijn net begonnen of loopt het al, zit er al wat in de pot? Er zit al wel wat in de pot, maar dat is vooral toch persoonlijke sponsoring. In principe de eerste actie begint dus komende weken. Ja. Oké, spannend. Daar beheiden en mem en pagers en beppers, denk ik. Ja. Voornamelijk wel, ja. Ja, die Ja. is dat sponsoren. Die Nou, sponsor. Maar even iets oors nog, hè, want ik ga even een kaartje even zo. Ethiopië. Mijn gevoel zegt, dat is nog net een van de meest veilige regio's om te wezen. Hoe hem daar Sierra Leone, ik heb ja, misschien wel. Nou ja, er zijn natuurlijk altijd regio's geweest, maar oppassen en er zitten altijd risico's verbonden. Maar World Summit is er wel heel scherp op. En ze controleren je de hele tijd het altijd veilig is. En stel, laat ik een paar dagen van tevoren gebeurt er iets kan het wijzen dat het inderdaad net terug gaat. Ja. Of dat is vervroegd naar hoe is, maar daar zitten ze wel echt bovenop. En dat het net veilig is, geven we er echt net heen. Want ik een hier van tevoren kinderen ik al setuppers heen om daar te zien in het, op het plakje en te zien dat die mensen zich onder afspraken houden. Dus daar zit wel een sterke controle op. Ja. Ik kan hem zo goed bouwen. Nou ja, we hebben vorige keer natuurlijk enige ervaring opgedaan. Maar daarvoor hadden wij ook nog nooit met cement gewerkt. En dat is ook niet nodig, want dat is daar ook allemaal wat meer houtje-touwtje natuurlijk. Maar ja, er is wel altijd vanuit Nederland een bouwleider mee. En ook vanuit dat land is er een projectleider die daar de lokale bevolking aanstuurt. Dus er zijn wel mensen die er verstand van hebben, maar je hoeft echt geen talent te hebben om te kunnen bouwen daar. Nee. Maar je doet het net alleen, hè? Dat begrijp ik. Dus ik kom meestal uit van die wij die mij bouwen. Ja, het is al hier in samenwerking met de lokale bevolking Ja. of lokale bouwvakkers daar, Ja, dat we ja. daar bouwen. Oké. Hartstikke mooi dat iedereen leren kan. Hè? Dat is echt wel iets voor de emancipatie van de vrouwen. Maar ik natuurlijk, de man en ik. Maar als de mensen nog even wat weten willen, websites zijn jou net zo vol. Maar we hebben het even op Google, World Servants, Tietjerk, Seward, Samar, of hoe moet ze dat even? Onze actiegroep is World Service Seward, dus dan vind je het meeste wel. Verder zitten we ook op Instagram en op Facebook. En onze actiepagina is te vinden via geef.ws/Seward. Geef, WS World Service. Nou, World Service, Seward. Wanneer is het volgende hier? De simmer van 2026. 2026. Nou, misschien hebben we van tevoren nog even een keer dat we even bellen. Ja, Hoe dat gaat weet het? je wat de Ja. stand van zaken is. Ja. En daarna natuurlijk. Hè. En daarna, ja, we willen graag meer weten. Denise Russier en Lisanne van der Haag. Tegen dank. World Servants en zet hem op.